Nou, ik denk dat wij een kansloze missie hebben gehad, want het was van tevoren al bekend. En dat liet ook degene die ons het pand liet zien, liet dat ook eigenlijk in gebaar en een woord wel merken. Dat wij eigenlijk, nou, als het ware, hier eigenlijk niet gewinst waren. En er was ook toen hadden we nog zo'n videocall. En die videocall die was ten einde. Nou, dat was natuurlijk ook al een heel raar gesprek, maar nergens kreeg je antwoord op. En toen ging degene die voor de gemeente het verkoopproces leidde, die ging zo doen dat het zo goed verlopen was. Terwijl ze dachten dat wij al uitgeschakeld waren. En we hadden toevallig alleen nog het beeld aan. Nou, toen was voor mij de bevestiging, dit kan niet waar wezen. Ik zit 27 jaar in dit vak en dit heb ik nog nooit meegemaakt. En wij hebben echt heel veel panden gekocht in ons leven. Maar dit was echt, nou ik zou haast zeggen, nou, not done. Zo doe je het niet. Vastgoedondernemer Wim Bulten uit Grens begreep dus helemaal neer van de gemeente Noord-East-Friesland. Het bedrijf Fotocadeau.nl kwam oorlweekelien als winnaar uit de bus voor de keer van het gemeentehuis in Kolm. Een procedure die nevens Bulten een lachertje wie. Want hij kwam nevens eigen sissen met het heegste bod en ik mij een prima uitstel. We hadden een plan gemaakt en er was een gedeelte voor wonen bij en een gedeelte voor de ondernemers hier in de regio. En het voordeel daarvan was, wat wij gedaan hadden, is dat we maar een heel klein gedeelte wonen hadden gedaan en de rest was bestemd voor ander gebruik. Dus eigenlijk kon je met ons idee en ons plan kon je alle kanten op. Nou het bedrijf Fotocadeau.nl de gunning van het gemeentehuis kregen had, viel Wim Bulten de noodzaak om zijn jurist aan het werk te zetten. Om er uiteindelijk voor te zorgen dat de procedure oernijmaat. De gemeente Noord-East-Friesland is juist vregen om een reactie, maar had tot nota nog net reageren. Toch verwacht het de vastgoedondernemer dat de gemeente haar verantwoordelijkheid neemt. Ik ga ervan uit dat de gemeenteraad hier wat van gaat zeggen. Een college heb dit denk ik hier even een misstapje gemaakt. En ik denk dat de gemeenteraad dit op gaat pakken. En als ze dat niet doen, ja, dan geeft het wel aan dat het natuurlijk een gemeenteraad is die niet capabel is. Maar ik ga ervan uit dat het gewoon goed gebeurt.